Verlies van een paspoort, slachtoffer van sindsleersgeweld of een scooterstel. Ongeëfte dwang kennen we er in de Ljouwter binnenstad. Goedemiddag. Wat kan ik voor u doen? Ik wil een aangifte van mijn bronnen. Nou. Die het formulier van de RWD. Ja, van de gegevens van een bromfiets. Ja. Joet is de politiepost onder heer Ivo Stritter officieel iepenen. De uitvalsbasis voor net alleen nog politiemensen, maar ook voor stadswachten en particuliere beveiligers. Ik vind het een heel mooi punt. Niet alleen voordat de burger ons hier heel goed kan vinden, maar ook voor onze eigen politiemedewerkers. Dat zij 's nachts tijdens horecadiensten hier even kunnen zitten om koffie te drinken of een burger mee te nemen als dat nodig mocht zijn. Dus je bent heel snel in de binnenstad weer terug. Dus voor ons is het ook heel belangrijk. Het Ljouwter centrum moet er zat dag en nacht veiliger op worden. Na een afwezigheid van haast 10 jaar binnen de winkeliers bliert dat de politie haast weer om een hoeken zit. Alleen het zichtbare blauw is al een groot voordeel. Het blijkt al uit onderzoek dat de criminaliteit hier in de binnenstad en vooral deze omgeving volle minder worden is. Zo'n september wordt er al werken vanuit de nieuwe post. Nevens de politie wordt de onwijzigheid van blauw op stritten tier gewaardeerd. Ja, je wordt heel veel omsprutsen. Er zijn zelfs collega's die binnen zelfs verbaasd hoe dat die zeggen van nou weer in. En het is onvoorstelbaar hoe vaak het wij hier omsprutsen door dat Romeesken. Die zeggen van nou weet je wat dat is, of weet je hoe ik daar kom, of ja, wat voor vragen dan ik maar. Ze vragen van alles en al wat.